Hey, leuk dat je kijkt naar deze video. Welkom op mijn kanaal of welkom terug als je weer kijkt. In de video van vandaag gaan we dus de grote schoonmaak doen van mijn keuken. En naast de keuken gaan we ook de buffetkast, onze voorraadkast en planken waar spullen op staan gaan we leegtrekken, schoonmaken, opnieuw organiseren en zorgen dat alles helemaal fris is voor de lente. Ik ga dus onderapparaten schoonmaken, achterapparaten en ik kom zelfs nog achter wat nieuwe dingen van functies die mijn keuken had waarvan ik het niet wist. Ik ga wat schoonmaakmethodes proberen, een soort experimenten. Ze lukken niet allemaal, maar goed, dat ga je ook zien. En ik hoop je tussendoor wat tips te kunnen geven. Ik laat zien hoe ik bijvoorbeeld bepaalde dingen schoonmaak en wellicht heb je daar wat aan. Sowieso hoop ik dat je wat motivatie krijgt door het kijken van deze video of een momentje van ontspanning, want dat is ook hartstikke nodig natuurlijk in deze tijd. Dus ik neem je mee met het schoonmaken en laten we beginnen. Ik ga dus beginnen met alles uit de keuken verwijderen en ik begin met de bovenkant van de keukenkastjes. En op onze keukenkastjes hebben wij op dit moment bakpapier liggen. En nu zal je denken, waarom? Nou, zoals je ziet zijn onze keukenkastjes vrij laag en naast de afzuigkap. En die bovenkantjes van die kastjes worden zo vet. En een paar jaar geleden hadden wij niks op die kastjes, maar dan was ik tijdens het schoonmaken of heel lang aan het schrobben omdat er zoveel aangekoekt vet op die kastjes zat. Of ik moest een heel chemisch en agressief middel gebruiken en dat wil ik gewoon niet meer. Dus sinds een paar jaar zijn we begonnen met het bekleden van die kastjes. En eerst deden we dat met reclamefolders of met kranten, maar ja, dat zag er toch een beetje rommelig uit. Dus toen zijn we overgestapt op wat we eigenlijk maar voorhanden hadden. Dus soms was het cadeaupapier, dus we hebben wel eens gestreepte kastjes gehad. En dus deze keer was het bakpapier. En deze keer had ik het geplakt en daarom zag het er zo cracky uit. Deze video mijn vriend gaat de kastjes weer beplakken. Dus straks ziet het er weer allemaal netjes en strak uit. Die bovenkantjes of die bedekking zeg maar doen we ook niet elke keer vervangen als we de keuken schoonmaken. Maar dat doen we gewoon eens in de zoveel maanden als het echt te smoezelig wordt. Nou, je ziet mij hier dus alles uit de keuken halen, want ik wilde beginnen met een soort clean slate. Dus ik wilde echt alles, maar ook alles uit alle kastjes, zodat ik het goed grondig schoon kon maken en dat alles weer een soort netjes in de kasten kon. Oké, alles is dus leeg. Elk kastje, elk laadje is uitgeruimd en leeg. En zoals je ziet liggen er overal best wel wat kruimels in. Dus ik wil het straks eerst even goed uitstofzuigen. En dit leegruimen, dat duurde ook best wel even, moet ik zeggen. En op dat punt dacht ik wel al van, oké, waar ben ik aan begonnen eigenlijk? Was het slim om alles uit die kasten te halen en hier uit te stallen? Want zoals je ziet is het echt een enorme chaos geworden. Maar ja, op dit punt was er geen weg meer terug. Alleen maar verder. Dus ik dacht, goed, laten we wel verder gaan en deze klus klaren. Toen wij in het huis kwamen wonen, toen was de keuken zoals de binnenkant van de kastjes is. Een soort houtachtige, beukenachtige look. Op een gegeven moment vonden wij dit een beetje saai worden. En toen hebben we de buitenkant van de keuken beplakt met plakplastic. Dus met zwart. Want we wonen in een huurhuis, dus je kan niet zomaar hele grote veranderingen aanbrengen. Ik had wel nieuwe frontjes kunnen kopen, maar dat vond ik ergens ook zonde. Dus we hebben het gewoon zo opgelost. Het zorgt voor een beetje contrast, zeg maar, in het midden van ons huis.
Alleen de laatste tijd ben ik toch een beetje uitgekeken op dat zwart. En misschien komt het gewoon omdat ik heel graag met dingen schuif thuis en eens in de zoveel tijd verandering wil. En Ricardo is er echt totaal niet van, dus hij probeert het tegen te houden wat ik nu wil. Maar ik zit er dus over te denken om dat zwarte van de keuken af te halen en weer terug te gaan naar het soort houtachtig. Maar ik twijfel erover. Dus laat me even weten, wat denk jij? Zwart houden of terug naar het origineel? Onze magnetron gebruiken wij niet heel vaak, eigenlijk vrij weinig. Maar ja, hij moet toch af en toe schoongemaakt worden, want zoals je ziet zit er toch wel wat viezigheid in. En ik doe dit dus altijd met een soort mix van water, azijn en citroen. Dat doe ik in een kommetje, in een magnetronbestendige kom. Minimaal 5 minuten in een magnetron. En wat er gebeurt is door dat stoom en het zuur van het azijn en citroen weekt al het vuil heel makkelijk los. En kan je het eigenlijk vrijwel altijd, zelfs als het heel vies is, kan je je magnetron heel makkelijk schoonvegen. Op de een of andere manier was ik dat shot kwijt van de binnenkant schoonmaken. Dus je moet me geloven dat het echt zo is. Maar dat is mijn methode en hij werkt altijd heel goed. Dus wellicht kan je die zelf ook proberen. Wij hebben in onze keuken een aantal producten van RVS, zoals de afzuigkap en het fornuis. En de koelkast lijkt erop, maar is net wat anders. Maar ik gebruik eigenlijk nooit een speciale reiniger voor roestvrij staal. Ik heb hem wel, maar wat ik eigenlijk altijd doe is een sopje maken of alles reinigen gebruiken om het vet vrij en schoon te maken. En daarna gebruik ik altijd een glasreiniger. De laatste tijd heb ik die van Jaws en die vind ik tot nu toe de beste. En wat ik dan doe, ik pak een droge doek en spuit die glasreiniger op het materiaal dat ik wil schoonmaken. En met die droge doek veeg ik het dan gewoon uit en smeer ik het materiaal ermee in. En op RVS zie je dan strepen, maar als je het gewoon goed laat opdrogen en goed hebt uitgesmeerd, dan droogt het uiteindelijk streeploos op. En dan heb je geen speciale RVS-reiniger nodig. Je gaat dat straks zien bij mijn afzuigkap. Die is eerst streperig, maar een stukje verderop in de video ga je zien dat als die eenmaal droog is, dan is het gewoon shiny en streepvrij. Tijd voor experiment nummer 1, het schoonmaken van de afzuigkaproosters. Mijne waren niet super vies, omdat ik ze best wel vaak schoonmaak, dus het resultaat is niet echt bevredigend. Maar mochten die van jou nou wel super vies zijn, dan denk ik dat deze methode echt wel heel goed is. Je begint met een pan met water op het vuur zetten en dat water moet koken. En in de tussentijd kan je dus alvast de rest van je afzuigkap schoonmaken en hoef je niet te wachten op die pan met water. Nou, update. Ik heb dus echt het ruimtelijk inzicht van een goudvis. Dus die pan die ik op het vuur had gezet, daarvan dacht ik op een gegeven moment, volgens mij is die niet hoog genoeg voor mijn roosters. Ik pak een andere pan. Nou, moest ik daar weer op wachten, want het water moest ook weer koken. En ik kan je nu al vertellen, het experiment is mislukt vanwege mijn ruimtelijke inzicht. Maar goed, wat je dus doet is die pan met water die kookt en dan doe je de baking soda bij. Mag best wel ruim tot het gaat borrelen. En dan dompel je dus één zijde van je roosters, die dompel je in die pan met water. Laat je ongeveer een minuutje erin zitten. En wat er dan gebeurt is dat al het vet wordt losgeweekt door dat mengsel. Nou, zoals je hier kunt zien is mijn pan bij lange na niet hoog genoeg voor mijn roosters. Dus, weet je wel, ook al draai ik het rooster om, er komt misschien een kwart, komt er in die pan. Dus echt, ja, dit had je natuurlijk van tevoren kunnen weten door een soort logisch na te denken van, past dit rooster in deze pan? Nee, dit experiment gaat niet. Maar goed, ik denk wel echt dat als je een pan hebt die hoog genoeg is en je roosters zijn super vies,
dat deze methode echt heel goed werkt. Want ook al had ik maar zo'n klein stukje van mijn roosters in dat bruisende water, er zat wel echt superveel. Er zat best wel wat aanslag in die pan, zeg maar vet. Dus ik zou zeggen, heb jij een hoge pan waar je minstens de helft van je rooster in kan onderdompelen en dan de andere kant, dan denk ik dat dit een hele simpele en effectieve methode is om je afzuigkaproosters schoon te maken. Je kan ze natuurlijk ook in de vaatwasser doen, maar het is altijd leuk om wat nieuws te proberen. Inmiddels is de afzuigkap opgedroogd en hier zie je het resultaat van de glasspray. Dus alles is gewoon mooi schoon, streepvrij en geen speciale reiniger nodig. Tijd voor experiment nummer 2. Of experiment, voor mij gewoon een nieuwe manier om de vaatwasser schoon te maken. En wat je doet is je zet in het bovenste rek een kommetje met azijn. En dan laat je de vaatwasser draaien op een spoelprogramma. Dus dat is een kort programma. Nou, ondertussen had ik tijd om even mijn filter schoon te maken. En toen de vaatwasser klaar was, heb ik de kom met azijn eruit gehaald. En op de bodem van de vaatwasser baking soda gestrooid. Dan doe je eigenlijk weer hetzelfde. Je laat de vaatwasser weer draaien op een spoelprogramma. En toen dat klaar was, was mijn vaatwasser echt blinkend schoon en rook het fris en was het dus eigenlijk al klaar. Het enige wat ik nog hoefde te doen was de klep schoonmaken en de randjes aan de zijkant, want die worden altijd best wel vies. En die heb ik schoongemaakt met gewoon azijn, een doekje met azijn. Verder niks. Kalkaanslag op de rubbertjes van de vaatwasser heb ik daar ook mee weggehaald. Moet zeggen dat ik echt heel veel schoonmaak met azijn. Wel een kleine disclaimer. Ik weet niet of het altijd even goed is. Vooralsnog heb ik nooit problemen gehad met apparaten of rubbers of dingen die het daardoor niet meer deden. Maar ik wil wel eigenlijk erbij zeggen van, weet je wel, als je dit soort dingen zelf gaat proberen, dan kijk gewoon goed naar je apparaten of dit kan. Want dit is mijn manier, maar ik weet niet of dat bij jouw huishouden en jouw spullen ook zo werkt. Maar goed, vaatwassen is dus weer schoon. Tijd voor de oven. Nou, en bij de oven heb ik dus iets ontdekt. We hadden dit deurtje eraf gehaald, zodat we ook een beetje eronder konden schoonmaken. En we hebben dit fornuis echt al 8 jaar, als het niet langer is. En toen ontdekte ik dus die klep die open kon, waar je al die zooi ziet. Dat dus gewoon een soort verborgen ruimte is. En ik heb die oven al zo lang en ik heb het pas nu ontdekt. Dus dat vond ik echt bizar. En eerst dacht ik dus dat het een warmhoutlade was. Want ik wist wel dat dat soort dingen bestonden. Ik wist gewoon niet dat mijn oven zo'n vakje had. Maar ik heb het dus van de week getest. Want ik heb er nu spullen in opgeborgen, zoals bakpapier. En ik heb van de week getest van, wordt het dan warm? Gaat dan dat bakpapier in de hens of zo? En die ruimte wordt dus niet warm. Dus ik vraag me af of het een warmhoutlade is of gewoon een soort accessoireopslag. Ik denk het tweede. Maar goed, ik heb extra opbergruimte ontdekt, dus daar was ik echt mega blij mee. En je ziet mij dus de oven schoonmaken en ik moet eerlijk zeggen dat ik de oven in dit geval een beetje afgeraffeld heb. Want ik had een tijdje terug, had ik de oven echt mega grondig schoongemaakt. En dan heb ik het vooral over de roosters. Die waren echt, weet je wel, zo roestig-achtig leek het. En de ovenplaten die waren echt vol met aangebrand vet. En toen heb ik daar echt uren letterlijk op lopen schrobben en ook op de onderplaat van die oven. En ik had er gewoon geen zin in om het nu weer te doen. Dus mijn oven is niet helemaal zo, weet je wel, spiksplinter schoon als ik het zou willen. Maar goed, pick your battles. We hebben nog een hoop andere dingen te doen, dus die oven heb ik voor nu een beetje oppervlakkig schoongemaakt. For a lifetime underneath the moonlight, 'cause I don't want us to go. No, I don't want us to go. Yeah, you could be my lifeline, you could be my sunshine. In a world so full of pain, can you make it go away? Used to be so sad that love was lost, but now it's here to stay. Yeah, I used to be uncomfortable, but look at me today. Never thought I'd find someone like you, someone to show the way. But now I know you're the answer to my prayer. You and me must be right. Something's in the
scars are almost healed. Yeah, my scars are almost healed. Yeah, I'm feeling like a child now. Everything's alright now, and it's all because of you. You made the flower in me bloom. Used to be afraid of everything, but now there's no more fear. Yeah, I used to let nobody in and hide my face with tears. But without of you as someone who can love someone like me, but I was wrong, baby, now I believe. You and me must be right. Something's in the air, I can feel it now. You and me must do something right. We can't get enough of us. You and me every night, aiming for the stars with the love so bright. You and me must do something right. Baby, I believe in us. I believe in you and me, you and me, you and me, you and me, yeah. I believe in you and me, you and me, you and me, you and me, yeah. Dit is hoe ik altijd mijn gootsteen schoonmaak. Ik doe er dus een paar pompjes afwasmiddel in en dan bestrooi ik de gootsteen met baking soda. Schrobben daarna met een schropborstel zodat al het vuil loskomt. Uitspoelen. Dan maak ik het nog schoon met een microvezeldoek zodat dat papje helemaal weg is. En ik spuit het nog in met azijn. Dat doe ik in een spuitfles, gewoon in een oude schoonmaakfles. En dat doe ik wel met water nog verdunnen. Spuit ik dus de gootsteen en de kraan in. Dan wrijf ik het weer schoon met een vochtige doek. Daarna maak ik het droog. En zo wordt mijn gootsteen dus elke keer echt weer blinkend schoon. You and me, you and me, you and me, you and me, yeah. Nou, en op dit punt was ik er zo klaar mee. Met het opruimen en schoonmaken van die keuken. Ik weet niet, maar op de een of andere manier duurde het allemaal echt veel langer dan ik had verwacht. En ik wist natuurlijk wel dat het een grote klus zou worden. Want als ik de keuken zo grondig ga schoonmaken, dan ben ik er altijd echt best wel even mee bezig. Maar op de een of andere manier duurde het vandaag echt heel lang. En op dit punt was ik er gewoon echt helemaal klaar mee. Maar ja, het enige wat ik nog qua schoonmaak moest doen was het schoonmaken van de koelkast. En dat had ik expres tot het laatst bewaard, want ik wilde mijn eten niet op een vies aanrechtblad leggen waar ik nog bezig was met schoonmaken. Dus dat was het laatste wat ik qua schoonmaak nog moest doen in de keuken. Alleen, je kan misschien nog herinneren van het begin van de video dat ik alles uit de kast had getrokken. Dat lag natuurlijk ook nog allemaal in de eetkamer. Alle potten en pannen en kruiden en weet ik wat allemaal. En op dit punt van de dag kon ik het gewoon niet meer aan. Of tenminste, het is meer zo van, ik wilde al die spullen gewoon op een logische plek terugzetten in de kastjes. En niet per se super georganiseerd, weet je wel, alles met matching bakjes of weet ik het wat allemaal. Maar wel op een plek wat logisch was qua gebruiksflow, of noem je dat? Weet je wel, gewoon een logische plek. Maar goed, ik heb dus soms heel vaak heb ik dus, als ik te veel keuzes moet maken, dus in dit geval van waar ga ik die spullen terugzetten, op welke plek in de keuken, dan kan ik daar zo lang over nadenken en zo overdenken, zeg maar. En dat is heel gek, want met grote levenskeuzes heb ik dat totaal niet. Dan ga ik heel erg op mijn gevoel af en weet ik vrij snel wat ik wil, zonder dat ik daar advies om vraag aan anderen, zeg maar. Maar als het gaat om hele stomme, onbenullige dingen zoals waar zet ik de spullen in de keuken? Neem ik die broek in het blauw of in het zwart? Hoe laat moet ik weggaan om op tijd te zijn? Dan kan ik daar zo lang over nadenken. En ja, er lagen nog zoveel spullen in die eetkamer. En ik was er zo klaar mee op dit moment dat ik Ricardo heb gevraagd of hij me alsjeblieft wilde helpen met het herindelen van die spullen. Zodat het niet nog uren en uren zou duren. Dus hij heeft me gelukkig geholpen. Dus dat scheelde echt heel veel. En uiteindelijk hebben de spullen voor mijn gevoel een best logische plek gekregen in de keuken. Het ziet er misschien niet helemaal perfect en netjes gestaald uit, maar het werkt voor ons. En ja, dat is uiteindelijk het meest fijne, toch? Tell me what you want, tell me what you need, babe. Tell me about your dreams, tell me everything, yeah. Do it, do it, do
before I go. Tell me what you want, tell me what you need, babe. Tell me about your dreams, tell me everything, yeah. Do it. Dus die hele emmer die zit vol met schoonmaakdoekjes en theedoeken die ik vandaag gebruikt heb. Echt mega veel. Ik heb een vrij forse voorraad voor keukenschoonmaakdoekjes en zo. Maar ze waren echt allemaal op. En zoals je ziet was het ook gewoon nog steeds niet klaar met het opruimen en organiseren van al die keukendingen. Maar goed, het werd ook al laat en we moesten gewoon koken en eten. En op dit punt was ik ook gewoon moe en had ik geen zin meer. Dus ik dacht, nou weet je wat, de rest gaat gewoon naar morgen. Dan maar 2 dagen in plaats van 1 dag. En wasje aanzetten is het laatste wat ik doe. Morgen nieuwe energie. Let's go. Altijd jammer dat je dan de dag voor echt helemaal je uitgesloofd hebt door alles super grondig schoon te maken. En dan de dag erna zie je er geen reet meer van. Maar goed, ja, dat is het huishouden. Het komt elke week terug en ja, het is een soort never-ending cycle. Ik dacht, weet je, ik geef mezelf even wat extra motivatie. Dus ik heb de Red Hot Chili Peppers echt keihard aangezet voor wat mental support. Want ik was echt super moe toen ik vanochtend opstond. Of nou ja, ik had gewoon een hele langzame opstart. Dus ik had even een extra steuntje in de rug nodig. En mijn motivatie was dus Red Hot Chili Peppers echt heel hard luisteren. Why you blushing? Yeah, sweet concussion. Oh, you miss my touching. Good girl. Show me something. Give me more than one thing. I need more than less than I do. Say you're a good guy. Make me believe it. Don't wanna hear it. I wanna see it. See how. Rewind. When we rewind, it feels so nice. I can't help got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk. You need to say let's convey. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. We've been dancing all night long. Right here with you way too long. Don't want nothing here or now. But I'm done waiting, done wasting my time. Got this sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk, you need to say let's convey. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Nou, uiteindelijk best tevreden met de voorraadkast. Niet mooi met matching dingetjes, maar weet je, ik weet waar alles ligt. Alles is uitgezocht, dus dat is top. Dus hetzelfde ga ik doen met die planken in de eetkamer en met de buffetkast. Ik ga gewoon alles schoonmaken, alles weer terugzetten op een plek die mij logisch lijkt. En dan weet ik gewoon waar alles staat, is alles weer schoon. En dan ga ik gewoon heel tevreden zijn met het eindresultaat. When I get you back, oh yeah. When I get you back, oh yeah. When I get you back, oh yeah. I promise you'll never leave me. When it comes to you and me, there's no one else I'd rather be with. Baby, I won't let you down. I got it, I know
back, oh yeah. Cause I don't wanna lose you. I hope you feel that way too. No, I don't wanna lose you. Baby, don't go. Oh, when I get you back, oh yeah, I promise you'll never leave me. When it comes to you and me, there's no one else. Ik ga de video afsluiten voor vandaag. Het was een grotere klus dan ik had verwacht, want ik ben er toch 2 dagen mee bezig geweest. Maar ik ben wel echt super blij dat ik het gedaan heb en dat alles weer helemaal fris voelt en schoon voelt. En dat ik weer weet waar alles ligt sowieso. Dus ik ben heel blij dat ik het gedaan heb. Hopelijk krijg jij door het kijken van deze video ook motivatie om aan de slag te gaan. En ga je misschien wel je keuken of je voorraadkast of allebei opruimen. Eigenlijk ben ik nog steeds niet klaar hier, want ik moet nog stofzuigen en dweilen. Maar het is ook al 3 uur, dus ik moet mijn dochter van school halen. Dus dit is hem voor vandaag. Ik hoop dus dat je het leuk vond. Thanks nogmaals voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer. Doei!